Daar ben ik weer met een vraag van een abonnee. Ze vroeg aan mij of er een video is van het thema relatie. En dan doelt ze op de kaarten apart neerleggen. Dus eigenlijk meer de combi-kaarten. De relatie staat aangegeven met de ring. Nu kan het ook zo zijn dat het om een verliefdheid gaat. Of dat je elkaar net hebt ontmoet. Dus je hebt elkaar net ontmoet en daar wil je eigenlijk vragen over stellen wat betreft, dan noem ik het nog geen relatie. Dan noem ik het gewoon een soort snuffelstage. Ja, begrijp me niet verkeerd, maar zo noem ik dat dan. En dan gaat het over kaart 24, dat je verliefd kan zijn op een ander, wat dan ook. Maar het is nog niet echt die relatie die al een aantal jaren duurt. Nou, daar doe ik dan, daar is deze kaart voor. Dus wat ik ga doen, want ik weet eigenlijk niet wat zij bedoelt. Bedoelt zij een relatie die al een paar jaar gaande is, dat zij die heeft? Of bedoelt ze dat je net verliefd bent en nog maar net elkaar kent, dus een soort in die snuffelstage zit. Nou, wat ik ga doen is, ik ga een video maken over deze. Dat ga ik eerst doen en dan daarna ga ik een video maken over deze kaart. Dan weet je in ieder geval dat dit de kaart is van de relatie, de vaste relatie, en dit de kaart is van elkaar net kennen of net verliefd zijn. Nou, er zit dus echt wel een verschil in natuurlijk. Dus die twee kaarten, die ga ik sowieso behandelen. Maar eerst gaan we beginnen met kaart 25. De relatie, vaste relatie op zich. Nou, we gaan beginnen. Nou, kaart 1. De kaart zegt, degene is goed in communicatie. Dus in de relatie, dus hij ziet de relatie op het moment echt als van, ja, ik vind het heel fijn om een goede communicatie met jou te hebben. Zodat er geen blokkades komen, zodat er geen verwijten komen die gewoon nergens op slaan. Dat we alles transparant houden. En hij wil echt dat die communicatie tussen jullie goed is op het moment. Daar staat dus de ruiter voor. Dan heb ik het dus over een relatie die al een tijd gaande is. Dan, kaart 2, de klaver. Nou, hij vindt het fijn als het alles lekker bij het veilige blijft. Dus lekker bij het veilige. En hij is wat voorzichtig op de een of andere manier. Het kan zijn dat hij op het moment wat voorzichtig is. Dat hij het ook zo voelt van, ik moet wat voorzichtig zijn. Maar dat neemt niet weg dat hij het gewoon echt heel erg fijn vindt bij je. En dat hij ook denkt van, ik heb het echt wel getroffen met haar. Dus daar staat de klaver voor. Het schip wil eigenlijk met alle winden meewaaien. Dus hij is eigenlijk een soort van chameleon op het moment. En hij wil je niet voor het hoofd stoten. En eigenlijk gewoon denken van, als zij iets wil, dan gaan we het gewoon zo regelen. Maar hij vindt het ook fijn om, alle zeilen, om het even zo spreekwoordelijk bij het schip te houden, dat hij alle zeilen bijzet om de relatie fijn te houden. Dus het is ook weer een hele positieve kaart. Dat hij echt zijn best doet om jou ook heel erg fijn voor jou te maken. En ook voor zichzelf natuurlijk. Het huis. Nou, goed. Het zegt het al, hè. Huisje, boompje en beestje. De vogels. In dit geval hier omheen. Maar hij wil echt met jou, hij ziet het echt met jou zitten. Bijvoorbeeld, stel dat jullie nog een latrelatie hebben, dan wil hij gewoon heel graag met jou, samenwonen. Of hij wil heel graag met jou een huis kopen. Hij wil in ieder geval met jou die doorstap maken. En hebben jullie al een huis? Wonen jullie al samen of zijn jullie al getrouwd? Dan betekent dit gewoon veiligheid, stabiliteit. Mooi hoe het nu is en zo gaat het ook gewoon verder, weet je wel. Dus het is allemaal heel stabiel. Misschien, goed, wat ik al zeg, of je bent vrijgezel en dan wil hij dus een stapje verder. Dus dat betekent het huis in dit geval. Gaan we verder met de boom. Nou, de boom is een mooie basis in de liefde en betekent ook stabiliteit. Echt zo van, verankeren,
met je wortels in de grond. Het is heel mooi, er staat ook een regenboog bij. Dus ja, hoe mooi kan het zijn. En ook weer vogels, vinken, als ik het goed zie ik in de boom. Nou, dan gaan we door naar kaart 6, de wolken. Nou, er zijn even wat problemen. Het schuurt even, zeg maar, het is even wat gekibbel. Maar jullie vinden elkaar wel weer, want je ziet hier ook alweer vogels. Maar je ziet ook weer de zon die door de wolken schijnt. Ze zeggen altijd, na regen komt zonneschijn. En dat is ook zo. Dus even een wat pittige periode. Maar jullie komen daar wel weer doorheen. En dat is hoe hij het ziet. Het is even vanuit zijn kant van het verhaal. En dan hebben we de slang. Nou, de meneer is niet zo betrouwbaar. En als dat je denkt, er zit ook weer een spreekwoordelijk addertje onder het gras. Dus ga even na waar het knelt, waar het niet lekker zit. Er is gewoon iets niet uitgesproken. Dus geef dat even, ja, hij vindt, het is even vanuit zijn positie dat hij denkt van, er is iets aan de hand, ik krijg er de vat niet op, wat is er aan de hand? Het kan dus ook betekenen dat hij zelf niet echt alles zegt. Maar het kan ook betekenen dat hij denkt van, ja, is alles wel uitgesproken? En waarom krijg ik nou dat onderbuikgevoel? Dat is dus in dit geval dus de relatie, de ring met de slang. Dan hebben we 8, dat is de lijkkist. Het kan zijn dat jij zeg maar een andere kaartspel hebt, bijvoorbeeld de meelrunneman. En dat je deze altijd ziet als een einde. Dan moet je even voor jezelf gaan uitvogelen. Oké, is dit een einde of is dit een nieuw begin? Dat is even wel belangrijk. Bij mij komt hij altijd voor als het nieuw begin is. Dus in dit geval, wat betreft de partner, is het zo dat hij graag, ja, hij wil eigenlijk een nieuw begin voor jullie. Het kan zijn dat jullie wat in een sleur zitten op het moment. En dat hij denkt, kijk, we zitten wel in de sleur, maar ik wil heel graag dat verbreken. Ik wil gewoon iets moois weer, iets van vroeger, iets terugkrijgen. En dat wil hij samen met jou natuurlijk doen. Dus hij is wel in voor een nieuw begin. Dus dat hij denkt, ik wil de relatie een boost geven. Nou, daar staat die kaart voor. Dus kijk even voor jezelf of dat ook zo voor jou is. Het kan ook zijn dat als die andersom ligt, dat het dan zo voor jou uitkomt. Maar ik doe even de kaarten zo leggen, zoals het bij mij altijd uitkomt. Maar daar mag jij altijd in veranderen, dat weet je. Dan kaart 9, dat is natuurlijk de ruiker. Nou, vanuit zijn persoon gezien vindt hij jou super lief. Het kan ook heel goed zijn dat hij ook complimenten geeft. Hij deelt complimentjes uit. Het kan ook zijn dat hij komt met een mooie bos bloemen. Of dat hij en complimentjes geeft en een mooie bos bloemen geeft. Dus dat kan natuurlijk ook. Nou ja, dat is het eigenlijk. Dus hij is heel blij met je en hij wil graag jouw attenties geven. Dan gaan we naar nummer 10. Dat is de zeis, zoals je weet. Ja, de zeis. Ja, hij vindt eigenlijk, als je hem dus zo trekt, heeft het meest vaak te maken met jouzelf. Maar op de een of andere manier kan het zijn, ja, in dit geval gaat het ook om hem. Het is wel een beetje dubbel, maar in dit geval gaat het natuurlijk om hem, hè, hoe hij denkt. Dus hij denkt eigenlijk van, nou ja, de relatie, ik heb er eigenlijk niet zoveel zin meer in. Het kan best zijn dat hij onverwachts uitraakt. Het kan zijn dus dat hij dus de relatie verbreekt. Het kan zijn dat het een tijdelijke breuk is, want daar staat hij ook voor. Dus of hij verbreekt hem gewoon, of het is een tijdelijke breuk en hij komt nog terug. Dat is even altijd de vraag. Gaan we verder met nummer 11. Nou, dat gaat dus om de roede, zoals je ziet. Ja, hij maakt ruzie, hij is het ergens niet mee eens. Hij is best wel kan best wel een beetje agressief zijn. Hij voelt zich ook agressief of een beetje zo van, oh, weet je wel, hij moet het gewoon kwijt op de een of andere manier. Dus hij wil de relatie anders zien. Hij is niet tevreden met hoe de relatie op het moment gaat. Kaart 12, de vogels. Ja, kijk eens, allemaal vogeltjes. De vogels, de gewone vogels. Nou,
ja, eigenlijk heeft hij goed contact. Hij belt, hij appt met je als hij er niet is. En hij houdt goed contact met je als hij niet bij je is. En dat gaat allemaal hartstikke leuk en gezellig. Dus daar heb ik niet zoveel over te vertellen. Dat gaat gewoon goed. Nou, die hebben we natuurlijk ook nog. Dat zijn de wat vogels die wat diepzinnig zijn. Nou, in dit geval dat hij vindt dat er wel iets is waarover gepraat moet worden. Het kan een argument zijn waar hij het niet mee eens is. Het kan iets zijn dat hij gewoon uitgesproken wil hebben. Maar er is iets dat hij denkt, ja, wij gaan om de tafel zitten en we gaan praten met elkaar. Dat is dus de uilen. Dan kaart nummer 13, het kind. Dat is deze. Nou, hij maakt zich zorgen over jullie kinderen, als jullie kinderen hebben natuurlijk. Dus maakt hij zich zorgen over, of stiefkinderen, of nou, wat voor pleegkinderen, wat voor soort kinderen ook. Daar maakt hij zich zorgen over. En kan ook zijn dat hij graag vader wil worden. Dat kan ook. Hij wil misschien stiekem in zijn hart graag vader worden als jullie nog geen kinderen hebben. Dat is het kind. Nou, dan gaan we naar de vos. De vos. Nou, in zijn positie is hij niet zo eerlijk. En hij draait om dingen heen. En hij wil ook om dingen heen draaien. En hij wil ook dingen niet zeggen. Kan van alles zijn. Kan echt van alles zijn. Maar hij wil gewoon niet to the point komen. En hij vindt het wel oké zo. Dus hij denkt, nou, laat ik een leugentje om bestwil. Laat ik dat maar doen. Want dan krijg ik geen ruzie. En dan krijg ik geen onvrede. Dus ik doe lekker een leugentje om bestwil. En dat heb jij dan op dat moment ook niet in de gaten. Maar het kan zijn dat je dat wel in de gaten krijgt. 15e beer. De behulpzame beer. Hij helpt je. Hij is begaan met je. En nou goed, hij staat voor je klaar. Dus de ster. Nou, hoe hij het ziet in de relatie, hoe hij het ziet is dat hij jullie relatie serieus neemt, maar ook dat hij heel blij is met jullie relatie. Een soort spirituele relatie, maar hoeft niet. Maar hij is echt wel heel erg blij en dat laat hij ook merken. Je ziet die ster stralen, hij straalt ook en dat laat hij echt wel merken. En hij is er super blij mee. Nou, hoe mooi en hoe fijn is die kaart. De ooievaar. Nou, misschien stiekem in zijn hart wil hij wel, als jullie dat nog niet doen, samenwonen. Dus als jullie een latrelatie hebben of jullie hebben nog een latrelatie, dan wil hij, ja, het zit wel in zijn hoofd dat hij graag wil samenwonen. Nou, het kan ook zo zijn, dat is even de andere kant op. Dat ligt natuurlijk heel erg aan je vraag. Dat is super belangrijk, hè? Wat is je vraag? Nou, het kan ook zijn dat hij graag de vrijheid wil ervaren. En dat hij zich een beetje verstikkend voelt nu op het moment. Dat hij denkt van, is dit alles? Zoals Doe Maar, dat liedje. Hij denkt, is dit alles? En dat hij zich een beetje verstikkend voelt. En dus een soort van midlife crisis. Dat zou ook goed kunnen. En nou ja, of dat hij een beetje wankel op zijn beentjes, op zijn pootjes staat in dit geval. Dus dat kan ook. Ligt aan je vraag. De hond. Nou, dat weet je eigenlijk al, hè. Trouw. Hij is trouw. Hij, vanuit zijn kant gezien, vindt hij dat hij trouw is. Is hij trouw. En ja, het is gewoon een super lieve puppy. Dus ik kan er niks aan toevoegen. Hij staat ook voor trouw normaal gesproken. En dat is ook in dit geval met de relatie zo. Het is een trouwe man. Nou, mooi toch? Toren. Ja. Ja. Nou ja, als ik hem altijd trek, dan gaat het altijd wel over dat hij afstand heeft genomen. Dus hij wil afstand nemen of hij heeft al afstand genomen.
En hij is ook wel wat afstandelijk naar jou toe. En dat merk je ook heel erg goed. Dat hij heel afstandelijk is. Ja, daar staat die kaart ook eigenlijk echt wel voor. En dan hebben we de tuin. Nou, wat hij wil is, hij wil jullie sociale kring uitbreiden. Dus hij wil meer contact met misschien jouw vrienden. Of hij wil meer contact met jouw kennissen. Of hij wil meer contact met jullie gezamenlijke vrienden of kennissen. Of hij denkt, weet je wat, ik wil gewoon een ander soort vrienden erbij. Nou, helemaal op de sociale tour. Of hij denkt, joh, laten we lekker gaan stappen. Of laten we lekker naar evenementen gaan. Of weet ik veel, museum. Nou, dat kan allemaal weer natuurlijk nu in 2023. Dat is allemaal helemaal geen punt meer. Dus een concertje, een ditje, een datje. Nou, daar is hij mee bezig. En dan hebben we natuurlijk de bergkaart nummer 21. Ja, dat staat natuurlijk wel voor grote problemen. En tenminste, hij ervaart grote problemen op het moment. En problemen die onoverzichtelijk zijn, waar hij niet doorheen kan komen. Wat voor hem echt moeilijk is om daar echt omheen te komen. Ik zie nu ineens een hert. Dat is me eigenlijk nooit echt opgevallen. Zie je er gewoon een hert, zie je het? Dus hij is echt bezig met... Ja, hij is echt bezig met grote blokkades. Hoe moet ik dat doen? Ja, daar is hij mee bezig. Kaart 22, de weg. Nou, de weg. Nou, dat is gewoon heel simpel. Hij is heel erg aan het twijfelen. Ergens over wat met jullie relatie te maken heeft. Ik kan niet zeggen wat natuurlijk, dat ligt aan je vraag. Maar hij is wel heel erg aan het twijfelen over de relatie. Niet dat het per se uit moet gaan. Dat bedoel ik niet. Maar hij zit ergens mee. Er knaagt iets aan. Hij zit ergens mee. En het kan ook zijn dat hij een knoop aan het doorhakken gaat. Over bepaald iets in de relatie. Dat hij denkt, nee, dat vind ik niet fijn. Ik heb het er al vaker over gehad. En nu ga ik het ook echt knoop doorhakken. Dat kan ook. Nou, de muizen. Kaart 23. Ja, hetzelfde. Hij is eigenlijk heel erg aan het piekeren. Op het moment. En het gaat natuurlijk over relatie. Want dat was dus kaart 25. Ik pak het nog even bij. Dus het gaat echt over kaart 25. Tot die, over de relatie. Hè? Combinatiekaart. Dus hij is heel erg aan het piekeren van... Ja, oké. Nou, er is weer zo'n gevoel wat hem bekruipt van... Dat knaagt aan me, dat vind ik niet fijn. Piekeren. Nou, dat zegt de muizen. Die had ik hier neergelegd, het hart. Nou, wat zegt het hart? Het hart zegt, en dat is echt altijd zo... Dat hij zich heel erg verbonden voelt met jou... En met je relatie... En dat kan ook zijn, wat echt zo is, dit is een man die heel veel van je houdt. Ja, het is gewoon heel cliché, maar het is echt zo. Dit is de aller liefdeskaart, de liefdeskaarten. Deze kaart is echt van, hij houdt van je. Ja, hoef ik niks aan toe te voegen. Nou, dan kaart 25 had ik natuurlijk ook even apart gelegd, want daar gaat het natuurlijk om. Nou ja, het is dus de relatie. Dus als deze kaart met deze kaart samen zou liggen, dat zou natuurlijk niet kunnen, want dubbele kaarten, ja, dat is natuurlijk niet zo. Maar wat betekent die? Dat als je ongehuwd bent, dan wil die, denk ik, wel trouwen. Dus ding, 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 de wedding bells. Ja, hij wil trouwen als je ongehuwd bent. Of hij denkt erover na. En hij voelt zich sowieso echt verbonden met jou in jullie relatie. Je ziet hier ook van echt zo'n rond. En dat is ook altijd verbonden. Nergens zit er een gat in. Ja, hier natuurlijk in het midden wel, maar niet in de ring zelf. Dus dat is echt die verbondenheid. En dat is leuk om ook door te geven aan jullie. Dan komen we bij kaart 26. Nou, het boek. Hij verzwijgt iets. Hij is echt iets aan het verzwijgen. Ligt natuurlijk weer aan je vraag, maar hij is echt iets aan het verzwijgen. Hij heeft een geheim of hij heeft geheimen. Dus iets niet pluis.
Dat zegt deze kaart. En dan is kaart 27. Nou, hij is geïnteresseerd in je. De brief, hij is geïnteresseerd in je. En hij wil graag, hoe moet ik dat zeggen? Hij stelt nog steeds heel veel vragen aan je. Of heel veel vragen om jou nog beter te leren kennen. Ook al zijn jullie een aantal jaren samen. Maar hij blijft geïnteresseerd in je. En dat is alleen maar toe te juichen. Kaart 28, de gewone heer. Nou, als je deze kaart trekt, dan vanuit zijn positie gezien, hij voelt zich echt jouw rots in de branding. Hij heeft het beste met jou voor. Het is een mannetje, hij staat zijn mannetje. Dat zegt ze toch wel eens? Nou, dat is ook zo met deze kaart. Dan heb je natuurlijk in Expanded normaal de andere heer, de Muscle Man. Nou, wat is dat dan als je deze trekt? Nou, of hij is te veel met zijn eigen vrienden bezig op het moment. Want hij denkt dan alleen aan zijn eigen vrienden en leven de lol. Of hij is bezig met een man die hulp nodig heeft. En die hulp wil hij diegene ook echt bieden. Hij zit al met zijn hoofd bij een man. Maar het kan ook gaan om vrienden, dat hij daar te veel aandacht aan geeft. Dus dat is de Muscle Man. Dan hebben we de dame, dat ben jij natuurlijk zelf. En ook een hele mooie kaart. In alles vindt hij dit een mooie relatie. Dus in alles vindt hij dit een mooie relatie. Punt. Nou, dat is mooi. En dan hebben we natuurlijk ook nog de blonde dame. En dan is dus de vraag, zit hij met zijn gedachten bij een ander? Dus zit hij met zijn gedachten bij een ander? En, dit kan ook gaan om iemand die op dat moment hulp nodig heeft. En die hulp die wil hij ook echt bieden aan diegene. Dus dat kan ook, hè. Ligt ook weer aan je vraag. Nummertje 30. Nou, normaal staat hij natuurlijk voor zuiverheid. Maar ik had wel in mijn hoofd ineens zitten van, heeft jullie relatietherapie nodig? Dat schoot door mijn hoofd heen, omdat dit natuurlijk een heel ander iets is dan normaal als algemene reading. Dit slaat natuurlijk op relatie. En toen kreeg ik bij de Lely door. Lely staat voor therapeut. Dus heeft jullie relatie een therapeut nodig? Of misschien wel een sekstherapeut, dat het seksueel niet zo lekker gaat op het moment. Denk daar even aan, mocht het, hij in zijn plaats, de kans is dat hij denkt, hebben wij therapie nodig? Of hebben wij therapie nodig wat betreft de seksualiteit? Nou, dus een sekstherapeut. Dat zou goed kunnen. En dan gaan we door naar nummertje 31. Dat is de zon. Nou, super mooie kaart. Nou, deze kaart geeft ook pure liefde aan. Die spat er echt vanaf. Aan zijn kant spat hij er echt vanaf. Liefde, pure liefde. Nou, ik kan er ook niet veel over vertellen. Dat is wel leuk. Het maantje. Nou, hij wil praten over zijn gevoelens of over zijn werk. Het kan zijn dat hij niet zo lekker in zijn vel zit. Misschien een beetje depressieve gevoelens. Of hij kan er de vat niet zo op leggen. Of hij wil het graag met jou delen. Dus het is een beetje... het kan ook gewoon algemeen dat hij wil praten over zijn gevoelens. Maar er is iets met gevoelens en daar wil hij wel graag met jou over hebben. De sleutel zijn we alweer. Nou, de sleutel. Hij wil een oplossing vinden voor iets dat wringt in de relatie. Dus iets wat niet lekker loopt in de relatie, daar wil hij een oplossing voor vinden. De vissen. Ja, heeft ook eigenlijk te maken met vermeerdering. Hij wil eigenlijk in de relatie wil hij energie steken. Of, en dat ligt ook weer aan je vraag, hij wil er meerdere relaties op nahouden. Dat zou eventueel kunnen. Dus bedenk even voor jezelf, is dat zo? Heeft dat met mijn vraag te maken? Nou, dan hebben we het anker. Nou, stabiliteit, hè, dat weet je, daar staat anker voor, maar ook in dit geval een stabiele relatie. Een hechte relatie. Nou, ik kan er niks meer verder aan toevoegen. Daar staat hij voor. En het kruis.
Nou, het kruis is eigenlijk dat hij niet meer happy is over de relatie. En de kans is groot dat hij het wil uitmaken met je. Dus het kan ook gaan om een relatie uit plichtsgevoel. Daar kan het ook voor staan. Dus. Nou, dat was dus kaart 1 tot en met 36. Maar heb jij, net zoals ik, de Expanded Lenormand? Daar gaan we nog even verder. Dan gaan we naar kaart 37. De tijd. Nou, dat is dus waar, dat heb ik, dit ga ik nu zeggen wat ik allemaal zelf heb ondervonden met al mijn leggingen. En nog steeds wat ik ondervind met al mijn readingen. Nou, kaart 37. Hij is er dus niet bij, dus even vanuit zijn positie gedacht. Hij is er dus echt niet bij met zijn gedachten. En er is wat afstand. En hij heeft ook niet erg veel zin om daar iets aan te doen. Nee. 38. De brug. Nou, hij wil dus graag dingen oplossen en overbrugging maken weer met jou in de relatie. Hij wil weer dat contact hervinden met je. Dus hij is een beetje aan het nadenken van hoe hij dat het beste kan gaan doen. Kaart 39. De dobbelstenen. Nou, kaart 39 die slaat op dat hij aan het twijfelen is over de relatie. Dus hij is wel aan het twijfelen van, wil ik nog verder, wil ik niet verder? Dat is wel een ding. Hij is echt al bezig daarmee. 40. Ja, het masker. Ja, het masker en relatie. Nou, hoe hij het vindt en hoe hij er tegenaan kijkt. Op het moment spreekt hij niet de waarheid. Alleen jij hebt het niet in de gaten. Kan zelfs omgaan dat hij aan het manipuleren is. Dat hij gewoon, hij is aan het manipuleren om eigen zin te krijgen. Om jou te kneden zoals waar hij jou hebben wil, om het zo maar te zeggen. Dus deze kaart is wel even een soort van waarschuwingskaart. Zie het niet als een hele negatieve kaart. Dan zie je het als een soort leerpunt en als een waarschuwing voor, oké, ik ga er eens op letten. Of zo. Kijk, het heeft natuurlijk ook alweer met je vraag te maken, maar dit is wel echt wel in dit geval met de relatie wel een waarschuwingskaart. Laat ik het zo zeggen. 41. Ja, de wensput of de puts. Nou, ik zeg altijd de wensput. Dat vind ik leuker. De relatie gaat op zich goed, maar hij wil een verdieping krijgen. Hij wil een verdieping. Hij wil een boost. Hij wil dat de relatie nog beter gaat. Hij mist iets, maar hij vindt het op zich wel oké. Maar hij denkt, ja, ik mis iets. Wat mis ik? Dat is met deze kaart zo. En dan kaart 42. Nou, waar gaat hij over? Dat is dus, hij wil duidelijkheid, het kompassen. Dus hij wil duidelijkheid en hij vaart zijn eigen koers. Dus het kan sowieso gaan dat het gewoon een soort Einzelgänger is. Dat hij zijn eigen koers vaart. Dat hij alle dingen doet zoals hij het zelf wil. Het kan ook gaan dat hij eigenlijk duidelijkheid wil van jou. Nou wil ik duidelijkheid van je. En dan kaart 43. Focus. Hij is zich aan het focussen. Hij kan ook wel weer aan het piekeren zijn. Zo van oké, of zijn gedachten malen in het rond. Dus hij is aan het focussen van hoe kan ik het nieuwe perspectief krijgen. Dus eigenlijk een beetje kaart 42 in het verlengde. Deze wat betreft de focus. Niet wat betreft ik ga mijn eigen gang. Maar wel wat betreft de focus. Dus het is ook weer echt wel een nadenkkaart voor hem. Eigenlijk zegt kaart 44 ook, hè, die focus wil hij ergens op leggen, want het is een vergrootglas, dus hij wil die focus ergens op leggen wat betreft de relatie. Het kan ook zijn dat hij eigenlijk ergens te obsessief mee bezig is, dat hij ergens iets gedaan wil krijgen of dat hij bang is voor iets wat helemaal niet waar is. En dat hij daar maar constant aan loopt te denken en dat het eigenlijk een beetje obsessief is en dat is niet de bedoeling. Laat ik het zo zeggen.